als ook op de bar stond, dus dat is Ja, dat is een zo, muziekje muziekje spelen. Nee, slangen niet. Is dat voor mij? Wat? Ja, het is al wat rietjes. Ja, en eerder toen hij was naar die wedstrijd. Goedemiddag, Zeuver Zat. Goedemiddag. We komen u gaan brengen. Je wordt de allereerste wat zich opgegeven heeft. Nee. Dat wordt jij. Ja, dankjewel. Ik heb een goed succes weer, Ling. Succes,